Wij gaan vervolgen met serie 3 van 1 Anna Burghout van den Noorden, naar 2 oude schippers van Zurmen, naar 3 Daniek van den Bos van de Romersbaan, 4 Max van Zeil van de Jorders, aan 5 Roos Subbers van den Noorden, 6 Sophie van de Velde van Zurmen. Op baan 4 Melissa die is eerst aan.